dan zeggen, wat moet ik dan doen? Oh, was ik maar normaal, net zoals je. Ik zou graag willen praten, net zoals je. Dan kon ik overal naartoe en iedereen zien. Dan zou ik veel mensen leren kennen. Was maar gewoon. Ik zou dan alles veel leuker zien. En ik weet niet wat er komt. En ik weet niet wat dat is. Ik weet niet wat ik normaal moet doen. En wat dat dan mis. En ik weet niet of dat lukt. En ik weet niet wat ik moet. Ik snap het niet door een ander.